Vlaamse slijdingen. Bekend door de psychiatrische instelling, maar ook de woonplaats van oud-burgemeester Peter Verree. Het heeft mij geholpen, het feit dat ik dat epiteton van oud-burgemeester heb. Peter ontdekte chemtrails. Zoals een landbouwer zijn partij mais sproeit, zo worden wij dus besproeid. Als de aandacht van de mensen er niet op gevestigd wordt, dan kijkt men wel, maar ziet men niks. Hij wil weten wie ervoor verantwoordelijk zijn. Ik wil weten, wat wordt er in de lucht gebracht en wie doet het. Grenswetenschap.nl zakte af naar Vlaanderen. Maar als we de borden mogen geloven, zelfs auto's verdacht worden van chemtrails. Chemtrails zijn dus die strepen die door vliegtuigen in de lucht worden getrokken. Het is echt wezenlijk en het kan niet genoeg onderstreept worden dat het moet onderscheiden worden van de contrails. Contrails is een afkorting van condensation. Trails betekent dus de waterdamp die in de uitlaatgassen van een vliegtuig zit, die verdampen. En die bevriezen op een bepaalde hoogte. En dat zijn die hele fijne strepen die je op 10 kilometer hoogte ziet. Dat is de doorsneehoogte waarop de lijnvliegtuigen passeren. En die strepen die verdwijnen na seconden, hoogstens in 1 minuut. De chemtrails, afkorting van chemical trail, dus chemische sporen, die worden getrokken door vliegtuigen op een veel lagere hoogte, 5 à 6 kilometer, zijn veel breder, veel voller en blijven hangen, urenlang. Ze worden getrokken in lijnen naast elkaar, heel netjes, gecoördineerd, en dan haaks erop, zodanig dat je een soort van dambordmotief hebt, een raster, die dus zich verspreidt en een soort van witte, melkachtige waas vormt, die gans de dag blijft hangen. Dus daar zitten 3 soorten ingrediënten in. In de eerste instantie zware metalen, zoals barium, cadmium, aluminium, titanium. Ten tweede chemische stoffen. Ik vernoem ethyleen, dibromine. Ik ken dat vroeger ook niet, maar het is een heel giftige stof, zwaar kankerverwekkend, die vroeger in pesticiden zat, maar die er nu verboden is. En ten derde zitten er ook biologische elementen in. Dus zwammen, virussen, bacteriën. Onder andere het fameuze myoplasma zit er ook in. Myoplasma is een soort hybride mengeling van bacterie en virus die funest is voor ons immuniteitssysteem. En die ook aan de basis lijkt te liggen van zowel aids en kankers. Het is dus iets wat in een laboratorium is ontwikkeld. En dus Hans, die cocktail wordt dus boven onze hoofden gesproeid. Op een bepaald moment was mijn verontwaardiging en mijn verontrustzijn zo groot dat ik gezegd heb, nu moet ik iets gaan doen. En dus dat heb ik dan gedaan door afgelopen maandag klacht neer te leggen bij de onderzoeksrechter. Daar ook eerst €250 voorschot, bij wijze van spreken, voor te betalen. Met als grote voordeel dat de onderzoeksrechter nu wettelijk verplicht is om dit onderzoek te starten. Ik heb de klacht neergelegd tegen onbekenden, maar in mijn klacht ook met geargumenteerd een zeer sterk vermoeden vanwege de NAVO. Omdat dat volgens de bronnen die ik heb geraadpleegd en ook volgens mijn gezond verstand de enige instantie is die in staat is om zo'n gecoördineerde actie over Hans West-Europa gedurende al zoveel jaren te kunnen uitvoeren. De illuminati, dat mag in alle openheid gezegd worden. En we weten ook dat zij er alle belang bij hebben dat wij als mensheid ons niet te goed voelen, niet te gezond zijn en liefst ook met niet te veel zijn. Een van de dingen waar ik ernstig tegen wil waarschuwen is wat er nu staat te gebeuren. Met, we kunnen niet eens bepalen hoe dat ding echt heet. We mogen kiezen uit varkensgriep, Mexicaanse griep, vogelgriep of een combi daarvan. Daar liggen wel al de vaccins voor klaar, terwijl de epidemie, of liever gezegd de pandemie die al jaren wordt aangekondigd, nog moet komen. Hoe kan dat? Hoe kun je een vaccin hebben wat exact geënt moet zijn op de ziektekiem van de epidemie of de pandemie,
hoe kan je dat al hebben klaarleggen als die pandemie er nog niet is geweest? Want dan officieel kun je dan niet weten over welk virustype exact het gaat. Die vaccins liggen wel klaar. Dus, het is geen natuurlijk verhaal. Het komt uit het laboratorium. En dat klopt. En de enige manier waarop je tegen wat die pandemie is die dan gaat komen, volgens de World Health Organization, dat zijn middelen om je lichaam weer sterk te maken en bijvoorbeeld dingen als colloïdaal zilver. En dan niet alleen innemen, maar ook vernevelen in de longen. Want het akelige van deze virussen die nu vanuit het laboratorium tot ons worden gebracht via vaccins, is dat ze niet alleen aangrijpen op de luchtwegen, op de normale gang van zaken bij een griepvirus is, maar ze kunnen ook alle organen aantasten. Vooral ouders van jonge kinderen maken zich zorgen na het overlijden van het 3-jarige meisje uit Boxmeer. Ja, een heel kleintje erbij, dus we moeten even goed oppassen. Ja. Maakt u zich daar zorgen om dat zij misschien de Mexicaanse griep kunnen krijgen? Ik ben er wel wat alerter op. Kijk, normaal met een griepje, ja, dat kan. Maar nu, dat er een kindje is overleden dichtbij, zeg maar, dan gaan we daar wel wat anders over nadenken. Ja. Ja, dan ga je wel meer op de symptomen letten van hoestij meer of ook meer, ik ben wel eerder naar de huisarts geweest. 1 keer extra, zo van ik wil toch even weten wat het nou, of ik me nou echt zorgen moet maken of niet. Want het komt toch wel heel erg dichtbij. Currently, all 50 states and the District of Columbia require vaccinations for a child to enter public school. But 49 allow exemptions for religious reasons. And in recent years, 20 states, including California, now permit personal belief exemptions. San Diego mom Sybil Carlson took a personal belief exemption when she enrolled her 7-year-old son Miles in school. Her other son, 3-year-old Quentin, hasn't been vaccinated either. Say bye to your brother? I started to read information that showed me that the information I was getting from the mainstream medical community wasn't necessarily accurate. Nobody told me about possible reactions such as increased chances of allergies, increased chances of asthma, increased chances of autoimmune diseases. Nobody told me any of that. You can draw it over if you want to. And nobody told her that vaccines trigger autism in children, as she read on the internet, because most doctors don't believe that's true. What else are you going to put on there? But Carlson and a growing number of other parents don't accept the opinions of so-called mainstream medicine. They're taking their chances with disease. It's not that clear cut, and so we felt like the potential risk from a vaccination, yes, was definitely higher than the risk from either contracting or having severe complications from one of the illnesses. Parents started getting concerned about vaccines and autism in 1998, when a British researcher linked autism to the mumps, measles, and rubella vaccine. At the time, many vaccines contained a mercury-based preservative called thimerosal, and some research linked it to autism. It's a great ear. May I check your other ear? Yes. Thank you very much. Santa Monica pediatrician Dr. Jay Gordon is aware of that. He believes that sometimes vaccines do more harm than good. Stick out your tongue and say, ah? Not one of his 3,000 patients has been vaccinated against all the diseases recommended by the government. 50% of them haven't been vaccinated at all. I think that children who receive no vaccines at all are statistically safe. I think that the later you give vaccines and the more slowly you give vaccines, the safer you are. Vaccines are causing an increase in the incidence of everything from diabetes to multiple sclerosis to other autoimmune diseases. For the first time, federal officials conceded that vaccines contributed to autism-like symptoms in one child. The case involved a 9-year-old girl whose family filed a legal claim against the government, and some believe that what happened to her could have major implications for other families.